Voor de Limburgse Circulaire Innovatie Top 20 gaan we vandaag langs bij ProWood Nederland in Panningen en spreken we met Matthijs Lemmens. ProWood Nederland doet mee in de categorie Circulaire Changemaker. Allereerst dank Matthijs om ons hier te ontvangen in Panningen. Geen dank. Zou je kort je bedrijf als eerste kunnen voorstellen? Ja, natuurlijk. Ons bedrijf ProWood. Wij maken thermisch gemodificeerde houten gevelbekleding. Wij doen alles zelf in huis. Dus wij kopen het hout rechtstreeks in, het liefst bij de zagerijen. Doen we thermisch modificeren. Dat gebeurt dus niet hier in Panningen. Dat is het enige wat wij uitbesteden, wel in Limburg, in IJsselstein, bij onze partner. En dan komt het, zodra het daar thermisch gemodificeerd is, die ruwe plank, bij ons hier in Panningen. En dan gaan wij het op bestelling profileren, herzagen en coaten, afwerken met een coating. En dat doen we allemaal in huis. En we zijn hier uiteraard voor de Circulaire Innovatie Challenge. Met welke circulaire innovatie doen jullie mee? Nou ja, wij doen mee met het ProWood Reclaimed, zoals we het genoemd hebben. Een sloopbedrijf uit Brabant, A van Liemt uit Sint-Oederode, die sloopt 500-600 woningen op jaarbasis. Oude woningen. En daar oogst hij de kozijnen uit, maar ook hout. En dan gaan wij dat reclaimed hout thermisch modificeren, profileren, herzagen, coaten. En dan gaat het dus eigenlijk een tweede leven tegemoet op een gevel van een woning. Hetzelfde project of een ander project. Of hetzelfde project waar het uitkomt, of in ieder geval waar de panden gesloopt zijn, waar nieuwe panden komen of op projecten door het land heen. En wat drijft jullie om dan zo duurzaam te ondernemen? Kijk, we hebben maar één aarde. Als je iedere keer roofbouw blijft plegen op de aarde, dan is het op een gegeven moment op, zoals gezegd. En dat hoeft niet. Als je slimmer onderneemt en zoals gezegd uit andere bronnen gaat putten, dan kun je gewoon een circulaire economie met z'n allen bewerkstelligen. Ja. Waar wat duurzaam is voor de aarde en voor ons allemaal. Lijkt me op zich uiteraard een logisch verhaal, maar zie je toch nog op dit moment uitdagingen dan op de weg? Er zijn heel veel woningen die einde levenscyclus zijn, dus wat dat betreft is daar nog wel voldoende voorraad. Alleen niet al het hout wat uit die woningen komt is voor ons bruikbaar. Dus zoals gezegd is dat volume beperkt of afhankelijk van het project waar we het hout van krijgen. En dat is bij hout wat wij van zagerijen kopen. Ja, wij vragen gewoon die specificaties en dan zagen ze daar de boom op in. Dus dat zal wel een uitdaging zijn als dat gaat groeien, die vraag naar reclaimed. Ja, dan moeten we gaan kijken waar we het vandaan kunnen halen. Ja. Heel veel succes. Ja, dankjewel.